Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noorderwien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. Vanaf vandaag je niks meer te vrezen. Vanaf vandaag weet ik voortaan. Het niet ergens iets moois te verliezen. Beter verliezen dan dat je het nooit hebt gehad. Dit is Noorderwien. Goeie en welkom bij Noorderwien. Jullie bij mij een bijzondere gast aan de tafel vanuit het Omroep Friesland Café. Officieel had je de LinkedIn-pagina van Matje de Jong, want dat is de gast lezen. Dan hij toen schreeuwer, oerzetter, redacteur en corrector. Ze had nog volle meer die een dwaande met korpsen in de gemeente actief voor de kerk onder oren. En ze is een onderdeel van het dichterscollectief Rikst. En ja, eigenlijk doet die Matje nog steeds te kwad. Want die cv is ongelooflijk lang, kan ik die vertellen. Maar dat is best, welkom. Ja, dat had ik een risico in. Heel zo lang cv. Dan kun je dus van alles gewoon krijg niks. Zal ik dat ik zien? Nou, dat gevoel heb ik net bij die. Nou, Best altijd al zo druk west met al je dingen, of ja, niet? vreselijk. Ja, nee, maar dat is echt verschillend. Ik vind alles leuk. Dus, en ik ken niks ambitie doen. Dus ik toch alles heel erg. En dat is voor mijn omjouwing wel eens heel lastig. Omdat ik dus gewoon altijd niet op een kletter ben. Want ik moet even dit en ik doe even dat en ik wil even zus. En Nooit dus. nou wel meer, omdat ik onhoes werk is, is maar. Maar doet ik nog trouwd, wie het dat wel eens een zwierpunt was, ja. Ja. Toen jong wie is het? Ik al? Ja. Ondernemend, de wereld in, op een fiets, op een brommer misschien wel. En dan Ja, erop uit of net? Ja, ik heb in Boetenland gestudeerd. In Dublin. Ik heb het laatste pad van mijn studie. Die een stage in Denemarken. Ik wil altijd verderop. Ik bedoel, ik zit in Ljouwert op Squallen. En ik wen in Grijns. Want ten eerste koek vol hadden we de trein van Grijns naar Ljouwert. Dus dat ik maar de bus van Pijm naar Ljouwert koe. En fietsen 24 kilometer. Wie mij krijg ik er 4. Ik vind het wel lui. En ik mocht houden, doe ik net altijd mooi. Hè. Nou, maar de trekken, dat skeert net op. Hè, dus, maar ja, wist dat er een feestje weer van dit, van dat. Nou ja, in Grijns weer te beleven. En weekends, dan wie ik thuis en dan ga ik naar Jensum of naar Jesteraan. Of weet dan ik maar wat, te vieren, weer tentfeest, weet ik veel. Ja, ik ben gewoon altijd bekletterd. Wat weer in dream als famke? Nou, als lidsvamke wil ik boer worden. Ja. Daar had ik een opleiding vervolgen. Ja, absoluut. Ik heb een hele onderschool gedaan. Ik ben afgestudeerd als veevoedingsdeskundige. En wij in de plaats binnen de bebouwde kom van Pijm. Ik kom van Pijm. En daar koers net uit waaruit zie. Dus die plaats, die wie net heel groot, maar die wie groot genoeg voor één persoon. Dat hinderde niks. Maar het wie eigenlijk de moeite ik net om echt erin te investeren. Ik ga geen broers, dus dat in de eerste instantie zou het misschien dacht van daar zit net direct een opvolger bij. Maar ja, wist. Wat dat gesprek wel voert onder de etenstafel van jongens, de toekomst? Nee, want dus het honger net doen. En dus met ik net. Wij dienen dus ding. En het maakt hun niks uit wat we dienen. Als we maar gelukkig winnen. Dus had ik achter de Jeska-auto staan wonen hier. Omdat ik dat mooi vond. Dan vonden zij dat geweldig. Ja. En hier ik minister-president worden wonen. Omdat ik dat mooi vond. Dan hingen ze dat misschien ik wel heel mooi vond. Of net. Toch in er een soort sfeer hingen. Dat hij zei de meest worst. Maar dat is onderhoeds toch het gevoel had, nou, maar hij zou het bot te gek vinden? Nee, dat hebben wij nooit een telhand. Nooit. Ik geloof net dat dus huid zou opvoeren worden is. Wij komen best wel uit heel vrijzinnige wereld, zeg maar. Wij
doopsgezinde traditie. Geen rangen en stan. Us huid en ik us paken. Dat zijn boeren die dienen net om de verhouding arbeider-boer of tjerks of net tjerks, of dat geloof of dat geloof. Je doet Helemaal machinaal. net. Je doet machinaal en maar daar ben je gelukkig van worden. Hè? En dat hebben wij heel wat mooi gekregen, dus dat hebben wij ik dien. Dus nee, die druk heeft er nooit lang. En Net toch, wel. toch die behoefte om Grains, Denemarken, Ierland, Ja, de verhoud in. ja, maar dat, Nieuwsgierig? heel nieuwsgierig. En dat komt weer bij us huid. Wij paken wie een man van. Dat zei er ik maar. Us paken stonden in 1994 en ik ging ergens in. Nou, ik zie het toen nog op het Atheneum, denk ik. En hij laat in het ziekenhuis nog vrede me op een bepaald stuit. Hij zei, wat voor squallen is door skill kennen? Ik zei, nou, de hele lombersquallen. Oh, nou, dat is mooi. Hij zei, zwaar als het verder komt als de eigen hinjem. Dus hij zei, als het op een stage maar het lommen uit. Dus hij zijn zusters, ik naar het buitenland west, naar Denemarken, naar Canada. Nou, dan heeft het hoe jaren 50. Hè? En mooie maat, dus al mijn oudste tante dat ik dan in ben, misschien zelfs wel aan jaren 40 dat die kant uit west heeft. Die winnen modern. Dus ja, wij gaan er door uit en daar ben wij altijd in stiepen worden. Dat is, ja. Zit er een groot verschil bedenken in je zit tussen het platteland, Friesland, Ierland en Denemarken? Ik denk de stad Grains misschien wel wat nog leven opleveren had. Nou ja, als je de stad Grains, daar wie ik vooral hulpbod ontstappen en studentenleven. Dat bedoel je, dat is wat oors. Hè, maar uiteindelijk, ja, in Denemarken rond ik stage op een plaats. En daar wie het leven natuurlijk net zo heel oors. Daar wie het net zo spannend, want ik zit midden in een wereld op een lietse plaats. En daar zit een lietse dwarpje dichterbij. En het verschil wie uiteindelijk in de heuvels, de taal en de kei, wie in daar reden Denen en Jersey's op stal staan. En dus hier we Friesk, Zwartboond. En ja, Ierland. Dat wiel bij wat later, dat wie 94. Nee, zo'n 90, eigenlijk de best. En daar zit ik op een proefboerderij. Dus dat ik onderzoek naar verteringsmechanismen beschip. Wat ze nog krijgt met voordien en mijn eiwitten en weet ik wat al hier. En daar wie het leven relaxed. En dan wie net een kop daar maar een horloge. Dat is het eerste wat mij heel wat heeft vernuiveren. Dat net meest een horloge hier, maar dat elke niet een stip 4 uur voor de deur van de kroeg stier. Dat wie wel zo apart, jong. En de mentaliteit daar wie oors bij us. En ze willen in Boetelong graag Friese arbeiders hebben. In Denemarken wie dat ik zou, want wij zijn hartstikke gek, jongen. Wij zijn een hele dag aan het werk. Doe kerst dus naast 12 en draaien maar een gifspuit dik uitsturen, want dan weet het net. Dus een kerstspuitje of lofspuitje of wat ik maar. Nou, daar ben ze daar net zo van. Ik hier daar een collega op een gegeven moment die, ik zei het je, zoestel voor mij misschien wel dat die skiep nog wetter heeft. Nou, elke Jan Joker kan begrijpen dat als je een sugar dat die skiep niet wetter heeft. Ik denk van, nou ja, dan moet zijn wetter hebben. Maar op een gegeven moment komt die jongen, waarom? Ik zei ook hier, jongen, hoe ligt het met die skiep? Hier ze nog wetter? Nou, hij is net al jaar. Ik zei, en? Nou ja, ze hier net al je wetter zijn. Ik zei, hartstikke wetter, jongen. Nee, hij zei dat. Hier is net vregen. Hè? Ja, zet die kop even onder. Mij wel. Ja, nee, maar dat Denk is de. na. Nee, Ja, ja. Nou ja, dat vonden wij. Maar zij zei, nou, als je die net zo druk. Nou, zei ze, nou, van nou, worsthouden dan even. Ja, je worst wel even wetter aan. Ja. Kijk, hè, maar toch, als het naar die kaartjes, Ierland, Denemarken, Friesland, zit er mooi tussenin. Nou ja, maar wij hebben zo'n inkomsten wel. Zeker wel. A, in de romte. Die er hier nou nog is. In de vrijheid die we maken, waar we nou strippen. Dat is in Denemarken. Ik wil zeggen, je bent wel. Hoe maak ik dat zeggen? Ja, je bent wel grutskop wat je bent in je cultuur. Ik vond het in Ierland fantastisch dat er alles tweetalig weer. Dat we eigenlijk de eerste keer dat ik me heel bot bewust van was dat wij een eigen taal hebben. Dat dat net vanzelfsprekend is dat die samen bestaan bloedt. Dat je daar echt wel wat verdwam had. Daar hier is tweetalige plaknaam. De ben op een legere squal. En die kregen gewoon les in het Gaelic, zeg maar. Ja, dat hier doet bij u volle minder.
En nou nog min. Ik bedoel, er wordt wel van alles dingen, maar er wordt van alles betaald, maar in de praktijk bleef dat er wel eens wat bij. Dus die street hier is in Denemarken net met twee talen. Daar mag het volgens mij in het noorden in Scandinavië. Maar wel die grutskens en ik dat dwarpse wel wat. Dat mijn maar wat waan door maar gewoon door het kijken nog. Dus ja, ik denk wel, ik zou nooit naar Amerika gaan. Ik kreeg me maar geen stok heen. Ik denk een kwart vakantie. Nee, ze volle jelkjes mij net Jan. Nee. Hey, waarom niet hier vreemd me altijd nog. Hast ooit überhaupt wat versterking van het Gaelic? Nee, Ik ga me best wel dingen. Ik denk, wat is dit? Nee, die band, ik zie het in een hele horen klanken. in een soort gastgezin, of tenminste een vrouw met twee bijen. En dat vind ik wel mooi. Dat was de eerste keer dat je daar eigenlijk skiën kon. En dat kon daar nog heel dan hebben. En dan moesten ze zo lang skiën van tafel en bijen wezen. Ierland wie heel traditioneel instelt. Dus dat vrommerske, dat wie een beetje ouder dan ik wie en wie van de man hou. Maar ja, die moest wat door tijd. Nou, ik heb in, nou hier zeg ik dan patiënt om hand. En die hier twee famkes, die weer door 8 en 6 of zo. En die kregen op een legere squale dan het Gaelic. En die hebben bezocht mij wel worden te leren. Nou, het enige wat ik onthouden heb is eerst maar gewoon baaien. Ik wil graag malken hebben. Of ik mag graag malken. Ja. Nou, dat eerst. Ja, verder ben ik net komen, slaantje. Nee, ik ben er wel eens weg. Ik heb er wel eens naar zitten. En ik denk, zo, dit is... Next level. Next level, ja. Ja, dat heb ik aan die Wales ook wel met staan. Grieks Ja. samen zo. Duits en Frans, op een gegeven moment herkent klanken, woorden, een bepaalde structuur. Ja. In hele grove bewoordingen dan, maar dat Gaelic, denk nee, laat maar zitten. Ja, nee, ik ken Maar een zelfs als er tussen zit, dan... Nee. Misschien beter het Limburgs, van Rowan Hezen. Ja, Wie hiep er mij? Waarom? nou, Rowan Hers, dat wie... het is Joet, dat wij dit opnemen. De sterrendag van de schat, die is Joet 20 jaar in staan. En Rowan Hers, dat wie muziek waar hij heel erg van houdt. En wij dus ik wel een soort van mij kreeg. Maar hij had een hele brede muzieksmaak. Maar die kwam een soort schat met me in Limburg. En... ja, daarin zei al jaren 70, begin jaren 80 al jaar van Rowan Hezen dat wel dat weer mooi. En ja, zo draaiden wij dat thuis ook wel. En doet dus huids is muziek, waar dan hien wij dit versje van Heilige Antonius. Dat vond hij zelf heel mooi. Hij zei, daar zit wel wat motto in van soms is het beter iets moois te verliezen. Kerst het beter verliezen als dat het nooit hand heeft. En nou, dat is wel weer niet als een ko. Ik bedoel, als dat een beetje in gedachten horen is, je verlies is kloten. En er zijn verliezen bij, die ben net te dragen. En dat hoop ik nooit mooi te mooi zien. Maar De klap dat hij heid ja. verstoort. Ja, voor u is wel. Maar ja, ik krijg member, dus het was wel wat een rare periode voor mij. Want ik zit aan de ene kant op een roze wolk. Maar aan de andere kant, ja, u schijnt weer ongeneeslijk ziekte, wie terminaal. En dat hong als een zwart van Damocles. Ik werd boppen, u zijn boppen, dat wetske steeds maar. Van, En letterlijk een heel pijnlijk proces natuurlijk. Hè? Van hemzelf natuurlijk, maar ik vind hem als familie. Ja, dus is daar heel raar in. En dus daar kwam Libben en die en begin en eind. Aan de ene kant heel pijnlijk, maar ik heel mooi bij elkaar. Wist wel het. We hebben een hele mooie periode gehad. En in de laatste 14 dagen dat hij thuis weer. Ja, het is wat raar om te zien dat ik dat net missen wil. Maar ik denk, ja, hinderst van begripst. Wat je daarmee zeggen wil. Nou, elke seconde telt, denk ik. Elke seconde telt. Je komt heel naar jongen, maar je stellen vragen waarvan je letter denkt van god. Houdt in een bleek, maar daar had ik kunstmest op. Dat soort vragen. Weet je wel, echt, het slaat echt als een tang op een bar. Ja. Maar dat soort dingen moest vregen. Daar komt letterlijk achter dat het er net meer is. Van, dan moest ik vragen stellen die gewoon een lul op een drumstel slaan. Maar omdat het... Of dingen die ze vol wist. Maar die staan net meer vrijgekist en daar staan dus ontwijfels. Nou, daar ben ik 14 dagen ben daar goud van. Er komt zo'n nooit aan. En ja, daar wie je geest zo was het dan... Als hij iets popke, wie er nog bij. En dat het er heel bewust mooi kreeg. En het er echt van genoten. Wie er vrede mij op het einde of net? Ja, absoluut. Ja?
Ja, hij die... Dat scheelt enorm, hè? Dat Ja, maar persoon in klaagde kwestie, ik net. die ziek is, dat hij op een gegeven moment, ja, net hier in de bleed, maar ik bedoel, dergelijke is nooit een feestje. Nee, maar je doet het maar niet een keer. En je doet het maar niet een keer. En het is vrij dramatisch, want dat is het dan ook. Ja. Maar als je wat in evenwicht bent op een rare manier, heb ik het idee dat straalt heel wat op familie uit. Ja, dat En is al. absoluut weer. Ik jij wel vaker dat mensen die in het lijst van gaan leven binnen en gaan het hier van bewust binnen, dat die daar ik vrede mee hebben, dat die daar een paard in vinden. Lijkt het me best wel knapje. Ik heb altijd gezegd van, ik hoef zelf net zo nodig heel oud te worden. Daarnet. Nee, dat dacht ik altijd. Van, nou ja, als je ouder wordt, je gaat alleen maar achteruit. Nou, we hadden willen. Ja, dan ken je niks meer. Dan ken je achter wel uit. Ken je niet meer naar dwarsfeesten? Nee. precies. Maar, Ben je bang voor de oortakeling? ja, dat lijkt me vreselijk. Want dat ik die chassis ook, dan ben je nog steeds fanatiek en actief. Ja, en jongen, maar dat- vol leven en het broest aan alle kanten. Ja, maar wist toen ik een Maar dan eerste zou je zaak zeggen, ik wil 120 worden, maar... Nou, ik heb nou wel eens, ik denk, shit, er is geen hier nogmaals, hè? En ik heb gewoon fieste min tijd om alles te doen wat ik Hier wil. nogmaals, oké. Ja, nee, maar wie dat maar zo? Want dan denk ik, de light naast mijn bed, light een stapel boeken, jongen. En dan al die boeken die ik net naast mijn bed lezen, net eens in mijn huis binnen, maar die ik wel lezen wil. Dan daar kom ik nooit ontdaan. Ja. Stel dat ik nou 80 word zo. Dan heb ik nog 33 hier. Ja. Oh, ik lees me nou al helemaal een slag in. Ja. Maar ik kom er net ontdaan. Nee, en dan moest ik nog wel met korps op paard. Ja, maar ik moet op stap en ik Ja. ging naar domme dingen doen en ik moet dan naar de kroeg. En ik ja, Loopmeidje, hoor alles. ja, oerloer opwinnen. Ja, dat is mooi werk, joh. Ja, Ja. ja. Ja, met jouw opluchting. Dan gaan we aan verder praten. We beginnen door de muziek, Rowan Harris. We beginnen even terug met Muse. Muse, ja. Fantastische gitaarband. Ja, geweldig. Brits, intussen ook 20, 30 jaar dwaande. Grote concerten. Had ze wel eens live zien, of net? Nee, wie dat maar zo'n feest. Ze is soms in de arena, hè? Dus het is een stadion act worden. Ja, Ja. ja, nou ja. Waarom vals van Muse? Ja, ik hoor heel erg van die muziek. Ik hoor van hardrock. Maar ik wil van melodieuze hardrock. Maar ja, ik bedoel, de kerst niet heel blied, maar het zien maar Napalm Death, ja, echt weer. Maar gewoon... Ja, dat is wel Metal 2.0, hè? Ja. Ja, dat kennen iedereen wat Jerry's is, maar. Maar ja, goed. Maar ik vind de muziek mooi en ik vind dit verske Uprising vind ik gewoon qua tekst ook heel mooi. Het luidt lekker in gehoord. Het is een fijne radioplaat. Ik wil, hij wordt op format zijn, dus ik wil draaien. Nou, dan doet het als rockband best wel goed. Het behangt voor jou of zet de koptelefoon op om... Nee, deze zit op vol volume. Ja, echt volle bak. Ja. Nee, precies. Ja, nee, sommige mensen vinden het lekker om die heen. Jawel, ik heb wel eens behangradio, maar net zo vaak. De troesel heeft de kop in de boxenhaas bewezen. Deze wel. Ja, ja. Dit soort muziek dan. Had ik lust, heb ik heel vaak hoe daar je muziek gewoon. Maar als ik luister, dan maakt het gewoon een volle bak en straalgas en lood en ja. Ja, toch nummer. Uprising, Muse, Britse bands die op het listje. Ik neem het altijd even het horrorlistje. En dan, dat is geen oordeel hoe de smaak van mijn gast. Maar wel dat je maar 4 platen moet ziek in mij is een uitsturing. Misschien komen we er net hier zo'n ta in dit geval. Ja, en de meeste mensen gaan wel een listje van 50 soms. Matje de Jong, mooi is de best. Oerzetter, dichter, oerlin actief, broers van het leven. We kennen Jack van Omroep natuurlijk. Juist literaire... Ja, wat is het? Bent de officiële recensies? Ja, ik vind van net. Het is, Nee, ja. ik zet boeken in het lucht. Ja, ja. Ik vind mijzelf geen recensent en zeker je net. Wist, Op en Uit is een machtig mooi programma Ja. om cultuur te promoten. En dat battelt mij onbelangrijk het vierste min. En uw Friese literatuur, dichtbundel, romans, maar echt de non-fictie. Er worden biografieën geschreven, er worden geschiedenisboeken geschreven. Er wordt gewoon
vind ik, te meer mooi op trommelslaan. Dat laat net altijd onder jouwerij en schreeuwers die wollen wel. Maar het is blijkbaar van Nijs net interessant genoeg. En ik denk, dan is zo'n sneu te mooi. Ik heb dan meestal kans krijg om 2 boeken je deel te zetten. Je want het ook alle weken wel wollen, want het is een aardigheid. En dan kan je mensen krijgen op een smaak brengen, op een idee brengen van... dat is ik leuk. En dan moet ik hier net zitten om werkelijk weer op de mieren neuken op punten en komma's. En houd toch op, man. Ja. Nee. We gaan straks praten over onder oren Riks, want toen meest ik graag gedichten schreeuwen. Ja. Is daar een beetje bij begonnen, het schreeuwen van gedichten of net? Nee. Het is... Want zo gaat het vaak, hè? Even een heel cliché, maar een famkeskamer, een boekje en liedje gedichtjes schreeuwen voor jezelf en dagboekjes bij horen. Of vreselijk, nee. Nee. Ik wie net zo romantisch online, nog net. Dus dat in die periode is wat om mij... Wij vinden wel oosten van een Sinterklaasgedichten trouwens, ja. En dan net van Sint zat te denken, nee, dat Ja, er moest wel een verhaal verteld worden. Ja, dus dat word ik wel eens een paar kansies, maar dat hinderde niks. Nee, ik ben eigenlijk begon al op een legere squal. Heel iets van en dan schreeuwde ik stukjes in het dorpskrantje. En later columns van het dorpskrantje van Paaiem. En toen kwam ik er achter dat dus heute dat ik dien hier. En ik vond dat mooi. Ik nam het dorpsleven wat op een haak. Ik ben een enorme liefhebber van het werk van Jens Gratema. Doe al heel jong, ziet dat er buis in. En Dat is wel opmerkelijk, ja, want vaak dat vaak wat oudere, nee, net oude mensen, maar wat oudere. Ja, nee, ik wie echt als jong famke al. Ik kon die programma's 80 in de bocht en een Fries is een Fries en nog wel letter euro's. Ik kon ze werkelijk mooi praten. Want wij hebben het Fries geleerd. Ja, dus ik, Paken Wieben, bij Patrijnen Bizzenwer, die waren al lid van de Christelijke Friese Volksbibliotheek. Dus Paken Wieben, wie Oosa Fries, zij Skrun Fries, Paken, of wie heid, wie Oosa Fries, Skrun Fries, zie het in de gemeenterieën van de FNP, Roma, de Schuttelkrode en weet ik wat. Wij kregen een Frieske bannenboeken. En had ik bandboekjes in het dorp waar die het van huis uit net Fries praten. En ik praat Nederlands. En ja, dat is ken wel Fries, ze verstaan niet wel. En net dat hij nou deel zich op het Nederlands, maar hij zou door maast beet houden onwaars best. Wij is trouw aan diezelf. Ik denk dat dat wel in en us mem ik trouwens lieke goed. Die koer dat ik ook zei en die koer schreeuwen. Us mem koer schreeuwen. En die nog trouwens. Had hij ergens een verhaaltje had, us had men misschien niet altijd in al je besturen. Dus het is dus ik wil wat met de breilap liggen, maar. En ja, ze hebben eens te schreeuwen en dat waren opstellen en ik vond op school al lid mij met een werkstuk schreeuwen wat nou dan zwaar dat ik mijn tentamen wat knap mooi zie dan want ja, je vrouw deed de boel wel eens wat bij Nou, dat jet ik zat toch? Ja, je moet het doen waar je goed in je bent. moet er wat creatief mee omgaan. Ja, ik heb net altijd tijd om te leren van mezelf. Dus dat had nooit dat die en toen in mijn eigen haar beter is nou. Ja. Nou ja, schade. Ja, zo kon dat wel eens wat. Want ik denk dat je op squal net een protte Fries onderjocht gewoon hast. Op legere squallen vol. Wij hier in Paaiem Weet je, wordt vaak hoor je mee een Frieske weekend en mij is de familie hebt met 2 gedichten en dat is kleer. Ja, dat is echt. Maar dat win je die tijd net echt alles, toch de gewoon. Nee, er wist wel wat afhankelijk van docenten. Maar er wie en familie en omjouwing. En dus. omjouwing, maar wij hier op legere squallen wel een docent dit wel. Fries, wij kregen dus ook Frieske leesbrieven, of leesbrieven van geschiedenis, biologie, dat soort dingen. Wij lezen de Frieske bannenkranten, dat doe ik al van de aanvoeks is maar. En nou is die puzzeltjes in. Wij winnen op school wel actief, maar dat Fries dwaande. Hek door nooit erg in hand, ja. Dat is latent gegaan, denk ik. Op een bepaald stuit van hem staat en op middelbare squallen dienen we er helemaal niks mee, uiteraard. En dan kwam ik op een hegere Lombosquallen. En ja, ik trof eigenlijk derde docent Nederlands. Die verstier mij wel. Die kwam van Greens. Maar
ik begon altijd in elk in het Fries. Dat heb ik zo leerd. En die man die ging in het Italiaans. Waarom? Italiaans? Ja. Nou ja, gelukkig ben ik redelijk taalgevoelig. En een paar woordjes spreekte ik er wel uit. Dus ik gokte wat en ik gokte goed. Dus ik antwoordde in het Fries. En dat ging best. Nou, wij lijnen elkaar en fantastisch. Maar ik was zo'n bewustwordingsmoment van die taal. Hè. Toen moest ik op een bepaald tijd moest mij een verslag schrijven, een werkstuk, hoe het in of te horen. Maar dat mocht dan net in het Nederlands. En eigenlijk ik net in het Engels. Dat moest dan, of ja, Engels mocht wel, Nederlands mocht beslist net, maar het moest in een vreemde taal. Toen dacht ik, nou doe ik Fries. Ja, dat voelde net zo best in stukje zeggen. Nee. Dus ik heb dat verslag in het Fries geleverd het in. Ja, zei die man, dat ken het. Ik zou me zo de meter wel. Nou ja, hij zei, het moest in vreemde taal. Dus ik zei, Fries is een andere taal als Nederlands. Nee. Nou ja, dat is een heel gedoe. Maar wie bewilling, wie doen nog directeur op school. En dan ben ik heen gegaan. Ik zei, ik zei, Fries is de tweede taal van Nederlands. Een oortaal is Nederlands. En dat hoort wie net uit te lezen. Nee, dat hoor ik meneer. En dat weer doe voor u dan meneer Willing. Hoe we dat net uit te lezen. Ik heb hem gelijk gekregen. En goed zeven. Maar dat wie wel. Daarna heb ik om. En nou, als ik nou Nederlands schreeuw, dan moet ik echt verschrikkelijk nadenken. Nou, de rest is er wel mij. Dat komt altijd goed. Maar drok de waan dus mij de taal. Wat hast ook officiële diploma's halen? Nee, helemaal net. Nee, niks. Nee, autodidact. Nou ja, net heel officieel. Je leert op school wel, maar ik ga geen Friesland akte A en B en weet ik wat. Nee. Maar toch, je hebt gelukkig met het Fries. Komen we ook uit bij een Friestalige groep. Tegens van Grunter. Ja, fantastisch hè? Persoonlijk ik toffe band. Absoluut. Ja. Dus ik mooi dat je dit naar voren brengt. Waarom deze band en dit nummer? Deze band, ik vind de muziek geweldig om te gaan. Ik vind Elmer Kuiper is, denk ik, by far de beste dichter die er in Friesland omrent. En misschien wel in hele wijde omstreken. Ik ben blij dat hij starig gewoon. Hij krijgt internationaal zien omdenken. Hij is in India uitjoen. Ja, maar ik lees een kwart verslagje van die over een geerkomst hier in Friesland. En daar was nevens mij de oerzetting naar het India's of zou het heen presenteren. En toen moest ik wel leiden. Ja, het is heel liedjerig. Maar zo'n man die is in ieder geval in zo'n enorm groot land. Ja, maar net alle India's hem kennen. Dat is toch fantastisch? Nee, maar hij het wel even over een andere bevolkingsgroep als hier. En ik geloof dat 80 gedichten van hem oorzet binnen of 80. zo. Hè? Ja, 80. Ja. Klopt het. Maar je wordt in Friesland de hele pad, als je de kap op het Meenveld uitsteekt, dan moet er eigenlijk mijn bloedgang uit. Dat is de best aan we opheen, want dan heeft er net niks meer over. Nee. He, dat iemand hebben, die had de hele vrouw uit ik oorwest. Nick de Vries komt, ik roen om het nergens. Het Seet Brunja is dan wat groter in Nederland. Het Seet en Nick, ja, die wennen dan ik in Amsterdam. Elma, die wennen het in Jorwert. En dan is dat toch wat lietser. Maar dat is net het is geen landschapsdichter, wist wel. Het is geen prutser. Hij schreeuwt teksten die gaan niet tot op een boom van een ziel en de regengraadel en alles op. Maar het zei dus wel, want ik leesde dat verslag van die. En dan vertelde ik wie een heel nieuwsgierig groepje, maar wel een heel lietsgroepje wat daarop aankomt. Ja. Dat is dus een heel lietsgroepje mensen. Maar de kranten en niks juster. En dan denk ik, waarom mis je hem dit? Ja. Als we een dichter van Friesland hebben, ja, dat luidt niet alleen. Dan komt er een persbericht van boeken van Friesland of van wat ik maar. En ik oh ja, dichter van Friesland, nou dat klinkt wel belangrijk. Nou, dan moeten we maar even, dan wordt er een obligaat verslagje opgenomen. En dan heeft dichters die het echt wat uit de wal zetten. En ik bedoel, zijn laatste bundel is in heel Nederland, bij de grootste media, is hij enorm positief recenseerd. Hier heeft er natuurlijk ook wel een recensie aan. Maar er is net iemand die op het idee komt van potverdorie, maar dit is hier geen prutser. Die staat naast op een nacht van de poëzie in Utrecht. Ja, daar wordt wat schouder op hen doen. Maar ik vind zijn teksten fantastisch. Stik voor stik. Ik heb dit nummer eigenlijk eerst omdat het beginnummer van een nieuwe CD Mijn Geest is van de Tigers van Grunterp. Hij is mijn begin en eind. Het rent meest wat in elkaar oer.
Dus dat is eigenlijk mijn argument. Beetje, ik denk van, nou ja, want anders dan wordt het ik zulke een plaat. Maar om mij draait die hele cd bij wijze van spreken. Ja. Doen we nog een keer, want ik wil nog wel met die trop praten. Maar we draaien, noem maar wel, de Tigers van Gruntep. Net alleen een toffe band, maar een band met een verhaal en met Elmar. En ik ben met Iers een absolute gruthit in de wereld van de poëzie hier. Dan kunnen we allemaal even trouw praten. We draaien hem eerst even. Jure kleine kloren, tipsy in een week een spoort. Komst weer thuis. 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 Komst weer thuis van Tigers van Gruntep. En het staat op het album Mijn Geest en op het lijstje van Matje de Jong, Joert, mijn gast hier. Nou, ik had ze even beneemd. Proto-oersettingsdingen van oren, boeken. Schreeuwt zelf ook gedichten. Altijd actief. Ja, maar ik zeg eens op die. Du bent echt heel actief. In het Tjerkenwol. De gemeente hier best wel actief geweest. Ja. Is dat omdat het leuk vindt om met mensen om te gaan? Of is het ook een soort van idealisme? Dat zei hey, ik ben ook opgegroeid vanuit die Tjerken. Ik ben opgegroeid vanuit Nou, een bepaald bewustzijn van mijn omjouwing. Of is dat wat hij druwt? Of gewoon dat het leuk vindt om met mensen om te gaan? Nou, ik ben een idealist. Een naïeve idealist, gelukkig. Dat houdt in dat ik nog altijd leeuw in het feit dat je dingen verhoren kennen. Dat leeuw begint wat voor te hebben. En dat vind ik wel heel kut. Dat vind ik net zo mooi. Is dat de prijs van het ouder worden? Of? Ja, ik ben bang van wel. Dat is niet van de reden waarom ik een verhipt hekel heb aan ouder worden. Is dat een van die ideaal eigenlijk net meer verwezenlijken kist. Er is heel iets meer was net opreist. Wees gewoon de tijd net verrest, wees niet goed genoeg verbist en dan achterkomst. Wat gewoon dom was het kind om dat wetten en hoe nemen ze die dat wetten in de weg en praktische bezwaren. Nou, dat daarin staan weet je nou aan. Ja, Tjerken. Ik ben dus net heel Tjerks grootbracht. Ik zei niet al, ik kom uiteindelijk uit een doopsgezinde achtergrond. Kwam ik doopsgezind naast met uit hervormen laag. Redelijk vrijzinnig al hier. Redelijk vrijzinnig. En bij ons mem die wie dat ik nog pragmatisch hervormd. Dus ik dan altijd want paken wie slachter. En er wie ik een gereformeerde slachter in dit gemolen. Ja, en hij die hier de gereformeerde klandizie. En uw paken die worden je oren tjerken er nou wel bij. Ben er nog een openbaar of net? Want ik kom door het Burm hier dan de hervormden en de gereformeerden. Nou, dat weer een aparte wereldjes. Ja. Maar het weet nog de christelijke en de openbaren dan nog. Dus, nou ja, als je dat heeft dan maar squal een vereniging een wolf zelf. Je hebt ze wel heel meer skippen met al je bij elkaar, maar die oren zuilen. Ja, dat hier echt wel wat. Maar. Ik zo krijg ze het heeft zijn voor en zijn tjes. Het een zin op het stuit dat je meende dat ik daadwerkelijk beter ben als Noor. Dat jouw zuil meer is en dat Noor net doogt. Wij hier niet paaien, ik een squalen maar aan de ene kant zie je het in de gereformeerden en dat je echt een school met de Bijbel en aan de andere kant zie je die op een bier, nou dat zien wij dan ook. Dat kan net niet eens maar waarom heel. Wij ronden elke kant van de Bordendel naar squalen en ik leer op een gegeven moment in Bethlehem en ken die kaart van de gereformeerde squalen, die kook net. Ja, alleen de namen. Nou, maar dat is net best, heel. Nee, ik ben geen wereldsterren, hè? Nou, nee, Pijm heeft er toen 600 mensen, maar je ging net maar waarom? Dat kon we net. Nou, hier is nog de onderskiering tussen de boeren en de wat gewoneren misschien. Nou ja, en het kantoorvolk, hè? En het kantoorvolk, nou ja, correct. Ja. Dus, ja... Maar idealisme ik daar wel in. Ik ben in die kerken daar nou eigenlijk heel stom te vallen. Ja, ik bedoel, wij gaan wel naar de snijskwallen. Maar ik ben volle jonger als mijn zusters. Dus die moest ik nog naar een categorisatie. Dat hier ik dan net. Wie is een beetje nijkomer dan? Ja, ik kom 8 uur. Achterom. Ja, 8 uur. Verwend? Ik vind van dat het wel taf valt, maar dat denk ik mijn zusters heel hoor hoor. Dat denk ik ook wel, ja. Nou, het hier zien voor en zien chins. Er wie altijd wel iemand die mij wel gelijk joeg. Daar ben ik wel wat vervelend van. Nou ja, nu is dus de zusters die het paard verdient. Ja. De dwarden niet op zet naar de brood.
Ja, ik ben het zelf, absoluut. ik ben zelf de jongste thuis. Ja, en ik maar- ben heel blij met mijn broer. Ja. Want die had een product van mij, zonder dat er trog hier op dat moment, maar voor u regelen. Nou ja, het wie voor u mem niet net zo spannend meer dat ik naar de kroeg ging en Dat bedoel ik. een biertje dronk. Ja, en dat is bij de oudste wel een overhaal van. Ja, je die maakt dat paard even niet. Ja. Ik moet heel eerlijk zeggen, ik heb er, denk ik, mijn uw oudste zus, maar die is nog 20, nooit echt heel mooi, omdat ik gewoon van mezelf, dat is krijg zo'n gekker dat ik ben. Gees je met oorlog heen. Alles man. Als er een kat stroept wordt, dan moet zijn poot houden en leest half jaar, dan hoeft Noorden heb me bij. En ja, dat herken ik wel. Dus ik loop dan ik was wat aan een rem, maar dan denk ik, nee, let ik maar. Dus ja, maar ik was het kerkorganist omdat er net niet meer weer in Paim, de organist die er weer die ging bij de man was, maar. Ja, dat weet het niet meer. Ik kon piano spelen. Ze kwamen ze bij zo'n door van ja, je mag geen piano spelen. En, Van waar hast je het leerd? piano spelen? Van die mem. En ik ben eerst 4 weken al op les. Ja, ik kreeg les van eerst van Femke de Boer, sopraansjongeres hier in Friesland. En later van Jan Steenberg, die wie dan concertorganist en pianist die er ik wel. Dus, dus ik heb van jongens gewoon les. Ik kon jij er nooit lezen als letters. Ja, Speelt ze nog een protte? ik speel hier nog altijd. Ja, trombone en kerkwartel en piano. Dus ja, wist je als 10 keer organist bent, er ben net zo vol organisten. En dat is nu iets jaren trouwens. Dus ja, je speelt hier wel eens, je speelt daar wel eens. En, dat vind ik mooi. Hing het bot onder het dwarpsleven? Ja, absoluut. Want toen was nog net zo lang alleen een prachtig boek. Maar nog een schreeuwer overigens, zit ik hem er even bij. Fotoman, ja. Ja, publiceren oer. Ja, ik ben even zeggen welke. Doe zij Panium, toch of niet? Ja, Panium. Ja, ik kom er wonen. Dus waar Pingium, denk ik. Ja, Panium, no? En dat vlok in de kerk net. Nou, dat wil wat zeggen. Ja. Ja. Ja, nee, ik haap er al even. Ik denk, ik ben er nog niet meer bij kom, maar... Ja, nee, de oudspan is vrij groot. Ja. Nee, je ben inderdaad gewoon die vlinder aan de pines wist. Wel, dat denk ik, ja, dat is wel hele orenkoek. Maar je mag een prachtig boek daar als kreunen. Komt het waar de druk zelfs uit. Dus die Hebelwest, ja, die is geluid verkocht. Die is ook alweer uitverkocht. Ja. Dus komt er nog een derde druk in. Nee, denk het net. Nee, Dat mooi boek is Westland. verschrikkelijk uit de hoorn, jongen. Ja. Dat is een boek van haast 400 zinnen. Ja, maar nou, ik had het net helemaal lezen. Want ik voel me dingetjes op internet. En wat een verhaal, wat een dwarp. Ja, geweldig, no? En ik ben natuurlijk ook wel eens geweest. Ja, dan sta je dan ook weer versteld van wat daar op te helen is, zo'n verhaal. En wist wat Maar het dat mag mooi geen is? Mexico in wezen. Nou ja, als je Sjoerd had al die foto's. Sjoerd die had gewoon duizenden foto's. En als je al die foto's bij elkaar just en dan maak het wat keuze in. Ja, dan jaagt het in je verhaal het oren. En ik ben wel slecht op skiernis. Ik doe daarin en ja, ik ben net van het hele werk. Dus, en ik vind dat dan niet leuk. Ja, dan heb je een probleem. Want dan wordt een boekje wat oorspronkelijk misschien 1200 zinnen worden. Zo, ja, dat gaat dan richting de 400. En het is echt een stoeptegel, want weer is 12 hele kilo. En wij zijn op een gegeven moment ophouden, zijn normaal ophouden. Maar was dat inkomst een verhaal? En dan denk ik, ja, daar ben ik wel een exponent van dat dorp. Ik herken mijzelf daar ik in. Dat is het waarom? hè? Wat ooit, weet ik niet. Als je ergens weggegaan bent, op een gegeven moment, dan is het doel wel en zie niet om. Je vindt nooit weer wat je achterliet. Ik ben daar op in 18e weggegaan, daar ben ik naar Grijns gegaan. Kom je er nou vaak? Ja, absoluut. Mijn zuster ben het er nog. Dus ja, ik kon een soort, maar dat merk ik altijd. En dan heet ik nog wel bekend. Maar het risico van het ouder worden is dat alles wat achter je laat een bepaalde zweem van nostalgie krijgt. Daar komt wat los doorheen van dat wat je het beste uitkomt. Dat kan heel negatief wezen, kan heel positief wezen. Van mij, nou, had ik waarom je naar Pijm, dat had ik werk ik lonsriet, als ik in de buurt van Pijm kom, maak ik altijd even die tours in. Dat is waar ik waar kom. Daar lezen, ja, daar laat mijn Pijm, heb ik me daar nooit bewust van geweest, jong. Dat is nou. En dan heb ik het boek schreeuwen en dan vind ik het nou volle maar. En nou denk ik wel eens, ja, zoek we waarom willen. Die omjouwing wel dicht bij zee en zo vind ik geweldig.
Maar je moet jezelf ook niet gek maken. Want wat hij wie, dat vind je net weer. En wat hij wie is net wat je zo geweldig vond. Wat je zo geweldig vond is de verhaal dat je nooit iets zelf maakt en dat je zelf grut maakt. En die bent natuurlijk altijd kleurd. Die ben hartstikke gekleurd. En die kleuren, hoe ouder het wordt, hoe meer kleuren als het juist. Ja. Dus dat moet je gewoon verwaken. Maar mooi, hoe ouder je wordt, hoe romantischer het wordt, hè? Of net? Ja, zo ik echt nog een romantische slinger. Ja, nou daarin wel, ja. Nou, maar ik heb een romantische kant hoor. Dus ik ben zelf een idealist. Dus daar school het wel een bepaalde romantiek in. Nee, maar kijk, hoe ouder Ja. en dat is al scala van ideaal. Ja, dat is. Maar had ik voordelen dus. Maar dat is ik opbouwen. En, maar dat gaat hoorn in hoorn. Door heeft aan de ene kant schaal de idealen. Oh, dat was nog bereiken wordt hield iets minder. Maar toen begin ik achteruit te zien. Dan begin ik nou maar. Dan ben ik zo'n 40 jaar. Dan begin ik al achteruit te zien. En dan ben je eerst al te denken, dat wie beter, dat wie beter, dat wie beter. Dat is een kwaal van de ouder worden. Hè? Dan begin je te idealiseren. Wat wijst het? Het wie heel ander beter. Wat nee. Zult er boot op het zin om ouder te worden even in de negatieve zin? Zult het zin op? Ja, verschrikkelijk. Ja, hè? Ja. Wees, als ik al die dingen die ik Voor de net... bank en aan op een gegeven moment hun kant, hun eigen dat vind ik leven. net slim. Dat vind ik mooi. Dat maakt en dat jouwt mij ik weer rond steeds maar om weer een nieuwe voorsprong op te bouwen ten opzichte van hun leeftijd. Want dat is wel wat ik heel bot heb. Aan de ene kant wil ik zo goed mogelijk vooruit, want dan bloot ik alles voor. En aan de andere kant er eens die eigen ouderdom in meer te hebben. Waar wien we? Pajem. Ja, Lekker goed uitspreken. En ouderdom. Ouderdom, dat is nog het gezoren met er al. Ik ben die meer met nog hier. Nee. Het is een stukje fysiek ouderdom, waar ik ook griezelig op zich. Ik heb er een verschrikkelijk hekel omdat ik mezelf niet rijden kan. Daar ben ik net geschikt voor. Ik ben echt een draak van de patiënt, jongen. Doe maar net verzwaring maken, want ik was zo zagen als 3 oren. En ja, maar toen vertel ze nog verhalen. Dat we even onder de muziek, maar nee, hoe net ook alles te weten. Maar toen had hij een reg brutsen. Nou, dat is heel lang verliezen overigens. En dat wie net alleen vanwege de breuk moeizaam, maar vooral je moet even opschieten met die operatie. Moet ik met aan hierheen en daarheen. Maar horen we, dat kwam die helemaal niet uit. Nee, het kwam niet verschrikkelijk meer. Ik denk, er zit zo'n patiënt in bed, had het ziekenhuis. Ja, nou, ik denk dat ze een mooi stapel idioot van mij worden binnen. Ik heb net alles ervan meegekregen van die eerste dag, die eerste oeren. Want dat was verschrikkelijk onder druk zijn. En dat is fijn, jongen. Zo stonden er een kanaal. Ja, en dat eigenlijk nog legaal. Dus het is helemaal mooi. Zelfs het systeemplafond weer mooi, zeg maar. Ja. Maar dan was die opereren. Zeg ik, jongen, ik moest die sneurs daarna moest ik je boeken bespreken. Dat ik afpraat. Wanneer word je me dan opereren? Nou, je wordt net meer. Nou, ik zeg, dat maakt al koud. Ik moet sneuwen naar Omroep. Recht kapot, hè? Ja, maar daar wie ik helemaal net mee bij. Ik vond het vooral vrij vervelend. Verstoekte enkel of zo. Dus denk nou... Nee, maar dat is dus vrij te lastig. Dan lees je daar en dan gaat man roet in dit. Ik moest opdrachten nou zeggen. Ik kreeg in ambulance nog gewoon om hier. Dat ik dacht van, ja, maar dat kan opleven. Ik iets in mijn dag te zijn, hel die auto maar op, ik direct naar huis. Nou, we zijn je kennen naar huis, je met je blauw. Nou, ik zei, dan hel eens mijn laptop, maar dan kan ik aan het werk. Het is wel iets tussen, Sintje, maar jij hebt het goed in de ambulance. Had je nog opdrachten ondernaam? Ja. Serieus? Ja. Ja, maar het past me. Het je echt... Ik denk, man, mag ik helemaal niet jou, dan moet ik weer waarom wennen worden voort. Ja, slim, maar dat is dan het best, heel. Hoe lang is de lijn uiteindelijk? Op het dikke nee, in het ziekenhuis, daar is 5, denk ik. Zo. Ja, ik ben krijg voor de crisis van thuis gekomen. En toen revalideren dus? Ja, waardeloos, heel. Ik moest nog later, hè, ik denk dat ik ben niet net zo heel rom, dus dan denkt hij me vreselijk in het paard. Dus, ja. Maar het kost me zoveel dingen, dan moest alles... Want toen luisterde ik op een gegeven moment, zwier onder morfine, hè, en dan denk ik, dat valt al wel wat daar. Maar dan maast door rein, nou dat valt helemaal niet daar. Ik bedoel, als dat ding in het waan loopt, dan wist dus wat... Was het alleen maar die recht was. Dan kreeg dan net een koffiekop, die ding ben hartstikke smarig. Maar jij die dan in kont maar eens te van me, stik naar rechts. Dat ding zit op je achterkant. Ja. Zet hem hier, kerst erbij. Ja, nee, maar echt. Dat is gewoon zo frustrerend al hier. En dan, oh man, en alles wat me trok je en west net bij best.
Dat vond ik nog wel het slimste ook. Maar we hebben zo'n januari wie de presentatie van het boek van Pijn we krijgen hier. Nou, dat wie liet draaien weekend nou, dat ik van weer, daar ben ik dus heen gegaan. En daar heb ik het wel niet. Ik heb er later thuis lid, dat wie net handig. Nee. Maar ik denk, ik ging er net maar later staan. Die mensen kunnen wel denken dat ik wat mankeer. Ja, maar zo dom ben je dus, hè? Ja. En dan meen je dat het net trong in kan als je er net bij bent. Of dat het net op een mooie weekend kan. Ben je vrij of? Nog meestal wel. Ja. Nee, maar ik bedoel, kist ik te snel actief wezen met dit soort klachten en dan later denken, dat zie ik beter net bank in? Of? Nee, ik ben nou eigenlijk wel aardig. Ja, wist ik de ziekte van Bechterew. En dus mijn reg is altijd wel vervelend. Daar ben ik onwend. Maar ik ken weer in alle bochten. Ik ken met de handplaat op de grond. Ik ken weer verder wie stafzogen. De hele ruimte. Maar die ene keer beter dan de andere keer. Zo. En lezen is net altijd fijn. Zitten is net altijd fijn. Maar ja, had je dat totaal wegst, is prima. Dus Christelijk Gedichten. Ja. Best onderdeel van het dichterscollectief Rikst. Die bestaat 4 jaar, komt boek uit. Er worden al zaken weer eromheen georganiseerd. Wat is dit collectief voor die? Nou, toen dat begon, 4 jaar geleden, voelde het mij op, omdat het best wel wat activistisch in hem hier. Maar het wordt activisme voor mij, want vader als het wist minus dat is maar de kont op haar 12 is. Met Liem en alles erbij. Mooi shit, en wetterkanon. En, Ja. Mooi, nee, maar heel actief. Riks die bekend om dingen die ze organiseren. Nou, super pop-up optreden, weet je wel. Geert Tichelaar, wie daar heel wat in dwaanders is, maar dat is een actieve dichter. Die die stiet gewoon midden op het dik, maar een boert om vers erop. Of die draagt samen in die nergens wat voor. Fantastisch, vond ik mooi. Luts mij jongen. Zo ben ik erbij kwam. Zij dichter van de mannen. Er zijn heel soort mensen die haar daarbij aansluiten kennen. Er zijn ik wel dichters, maar wat meer namen bij. Cornelis van der Waal is er altijd bij. C.S. Wiersma is er natuurlijk heel actief bij belutsen. Arjen Hut is er wel bij belutsen. Dus, maar er is ik ruimte voor mensen zoals ik, poëzie-liefhebbers, die geen eigen werk uitbrengen. Of wat ik maar. Dat is zoiets van nou. Ja, dus ik vind het mooi dat het er is, want het stimuleert wel om actief te blijven. En ook omdat zo'n collectief als Rikst onderschreven wordt door culturele instanties. Wist dat er ergens wat te vieren is, of er moet wat iepenen worden, of er moet wat dienen worden, dan wordt er al gauw toch door een dichter. Nou, als er net om denkt, dan bedaar is er in een heel lieds krenkje dichters. Zeker hier in Friesland, want die fever is net zo heel groot. Dus als het een beetje kwaliteit hebben, als het kost heel dezelfde twee uit. En maar zo'n collectief, ja, wist, dan wordt er ergens een tentoonstelling, jong. En dan zeggen ze, werk van Karl Onkel, jongens, maak je daar versen bij. En daar wordt dan per uitkezen. Lost Words, wie een project met beeldend kunstenaars en dichters. Ja, helemaal jullie daar wat bij dichtje willen. En dan komt het in zo'n collectief en dan just van, dan komen er ook oren dichters boppen drillen. Het krijgt zijn eigen dynamiek, hè? Het krijgt zijn eigen dynamiek en het jou toch wel een boost aan poëzie in Friesland. En het is echt lang al hier geen kwaliteit als zoals van nou, dit zet de BM de Scott in. Heulendal net, maar er zit mooi spul tussen. Ik ga een gedicht van die vong op Rikst, de Siede, zoals die vallen en zwollen. In de tuin van Jan Ritskes. Een tientje van Prosecco en een stoel. Tussen BM met vogels dragen dichters voor. Manke liek ik als de saffelste auto haar lood verzegert. Stilte. Wie de dagsel net. Keepjon in boetenpost ommers. En in pingo's knaren kikkets. Ek, dichters deze jong. Een stilte trein stoppet van de draaimoenen. In Aarhoes ziek je lippen. Houd van mij in misleerde leefdeslieten. En in deelde energie. In deelde energie. Langs een jachtslang knoffel ik mij een paard. Naar een skaftkeet met de kaai erin. Piel efter de vrouwlies door, maar mijn Ritske.
Gendernoffelijk bezitten, liet de natuur zien loop. Bij het lood van een aggregaat valt mijn eer op een sticker op het door. Verbingen te schieten. Dus hel je ik de versen troggelkoor en de kooi van de skaftkeet beskammen uit mijn boezen. Wat hast u met Cornelis Vreeswijk? Geweldige Of dichter. wat hast er net mee? Want ik had bij hem altijd het gevoel, als het hem te gek vies hem echt helemaal te gek. Ja, nou eigenlijk al, ja. Wist wat het is? Cornelis Vreeswijk. Zo'n geweldige tekstdichter, jongen. Echt fantastisch. Hele controversiële persoon. Het is wat zij de hoorster van. Of door Hester Hulnel niks mooi. Wennen in Zweden al van jongs af aan. En hij schreef lieden van uitzien. Jermoede eigenlijk wel. Hij kwam uit een arbeid, dus eerst. En daaruit wij schreeuwen lieden. En protestlieden zijn de elite. En protestlieden zijn lui die het rijk wien en lui die het macht hien. Dan moest hij voorstellen, hij was voorbij heen in Zweden op de radio. Hij had lieden schreeuwen, die mochten daar net eruit worden. Door had er op een gegeven moment een brief schreeuwen naar de staatsminister, minister-president, heet dat in het Fries. Olaf Palme, nou jongen, verbied me dan hun dal maar. Olaf Palme, wie van de Arbeiderspartij, daar zocht hij wel wat steun bij. Krieger ik van hem trouwens, later wel. Maar hij verdient bakken met geld, jongen. Dus hij was later kreeg ze elitair als de rest. Dus vond ik net altijd lekker mooi. Hij kon daar ook net mee omgaan. Ik bedoel, hij was blijkbaar ook zo verslavingsgevoelig. Maar hij had het in Nederland ik even bezocht in de jaren 70. Dat was een periode dat er in Zweden naar uit kost viel. Omdat er even altijd, nou is hij dronken in de auto en dat soort dingen. Hier in Nederland is hij nooit echt groot worden. Ze hebben zocht hem wat in een levensliederen hoeken te druk met Jan Boezeroen. Dat soort dingen. Alsjeblieft, hey. Dat is toch meuk. En dan heeft hij zijn Cornelis Vreeswijk. En die teksten weer fantastisch. Wat die man maken het schreeuwen het. Ja, wij hier in Nederland maar een fractie. Gelukkig is er een Cornelis Vreeswijk genootschap trouwens. Wat wel heel actief is. En een soort docht. Maar zoals in Zweden zal hij hier nooit kend worden. Maar een gigant. Dank u wel. Als je later groot bent, krijg je nooit een goede baan. Stik maar, zei Jantje, met die koude kak. Ma is de hort op en pa zit in de bak. Wat die ervan zeggen, dat lap ik aan mijn schoen. En als ik later groot ben, zorg ik zelf wel voor mijn poen.